Goedenavond. Dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 15 maart. Hoog bezoek in Ede. Koningin Wilhelmina bracht na 80 jaar opnieuw een bezoek aan Ede, waar ze na haar tijd in Engeland tijdens de Tweede Wereldoorlog voor het eerst weer de grens overstapte. Over enkele minuten kunnen we ze hier tegemoet zien. Vertel het voor, vertel het voor. Ze stapte destijds over een streep van meel. De gebeurtenis werd vandaag nagespeeld, maar het was nog even spannend of het hoofdingrediënt wel aanwezig was. Meel is even kwijt. Maar het gaat goed komen. Ja, het gaat goed komen. En het kwam goed. Het meel werd gevonden, de streep getrokken en Wilhelmina kon het volk toewuiven. En hier krijgen we het grote moment. Ze gaat hier de grens over. En zo werd het een feestelijke dag. Iedereen is blij dat ik er ben en ik ben ook zeer blij dat ik terug op Nederlandse bodem ben. Mijn ouders, mijn moeder en al, ja, die vonden dat ook wel heel mooi dat zij toen kwam. Het verhaal zit eigenlijk in uw DNA. Ja, zeker weten. Deed ze het goed, Wilhelmina? Ja, natuurlijk wel. Ik ken haar ook persoonlijk, maar ik vind het gewoon heel prachtig dat ze dat doet. En misschien zorgen die persoonlijke contacten in Zeeuws-Vlaanderen ervoor dat er toch iets opvalt aan deze Wilhelmina. U heeft wel een beetje een Zeeuws-Vlaams accentje ontwikkeld als koningin. Nee, ja, ook zolang in Engeland ben en zo, dan krijg je een accent. Hè. Honderden vrijwilligers staken de handen uit hun mouwen vandaag. In het kader van NL Doet werd langs de Ooster- en Westerschelde op verschillende plekken opgeruimd. Ook langs dit natuurgebied in Sint Maartensdijk, waar het afval zich langzaam opstapelt. Dat gaat niet meer terug. Het water zakt en dan blijft het liggen. Dus het is hier altijd een vieze hoek. En elk jaar proberen we die schoonmaakactie, de Schone Schelde, hier te organiseren. Vrijwilliger Chris maakt hier al 15 jaar schoon en vindt het onbegrijpelijk dat mensen hun afval in de Schelde gooien. Want in elke haven is een vuilnisbak. Ook dit jaar werden de gekste dingen gevonden. Ja, van alles. Plastic, statiegeldblikjes, aanstekers. Maar over één vondst was vrijwel iedereen verbaasd. Ja, over een fietswiel. En ja, dat komt hier niet zomaar. Kan van dood gedumpt zijn of ja, je rijdt niet zomaar, gooit niet zomaar een fietswiel in het water. Raar hè? Ja. Naast een fietswiel werd er ook opvallend veel plastic gevonden. Ja, dat is niet goed. Mensen moeten minder plastic in de natuur gooien en gewoon mee naar huis nemen in een zak. Ze moeten gewoon goed op de spullen passen als er iets wegwaait, terughalen en gewoon in een plastic zak doen en in de auto en mee naar huis. En niet hier? Nee. Ja, vandaag ook verjaardagsnieuws in de uitzending, want dorpshuis De Warande in Sint-Jansteen bestaat 50 jaar. Het dorpshuis opent nog bijna dagelijks de deuren en dat terwijl er juist zoveel voorzieningen uit de kleine kernen verdwijnen. Jammer genoeg vervalt de horeca. Van de 4 cafés, van 3 cafés is al eentje gesloten. Je weet niet of de andere 2 dat ook lang vol kunnen houden. Je wilt toch voor je dorp je activiteiten blijven behouden. En dan wordt een dorpshuis een plaats waar de mensen samen kunnen komen altijd maar belangrijker. En dat merk je, want de Warande wordt gebruikt door allerlei verenigingen, van sport tot muziek. We hebben ongeveer een 500 vaste gebruikers per week. En dat varieert iets van biljart tot koersbal, tot toneelverenigingen, tot 2 zangkoren, wandelvierdaagse. Ja, zo kan ik er wel een 20-tal opnoemen. Dus we hebben toch een vrij druk programma hier in ons gebouw. Maar wel vooral druk met de oudere inwoners van Sint-Jansteen. En daar mag verandering in komen. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde. Want het is toch wel een beetje een gebrek aan jeugd. Dus u zegt wees welkom. Ja, wees allemaal welkom. De 58e editie van de Omloop van de Braakman is gewonnen door Martijn Weulink van Park Hotel Valkenburg. De 25-jarige renner kwam solo aan in Filipijnen na een dag koers in de Zeeuws-Vlaamse polders. Een aangepast rondje vanwege de NAVO-top die eind juni in Nederland wordt gehouden. Daardoor is er geen politiebegeleiding mogelijk bij diverse koersen. Maar de Braakman paste het parcours aan en daardoor kon de koers gewoon doorgaan. Natuurlijk op de kasseien, want een omloop van de Braakman zonder kasseien is geen omloop van de Braakman. Uiteindelijk, in de laatste 2 rondes blijft er een groepje van 5 renners over. En daaruit ontsnapt deze Weulink
Dit is een beslissende demarrage. Laat de andere 4 zijn hielen zien. En rijdt dan nog solo naar de streep. Zo'n 20 kilometer legt hij af. En dan komt hij aan. Een overwinning voor Park Hotel Valkenburg. Ik heb al 5 jaar niet gewonnen, denk ik. En ik ben eigenlijk... ieder jaar zeg ik, ja, ik wil gewoon een koers winnen. En dan ja, dat is gewoon het doel. En het is zo mooi dat dat gewoon lukt. Ik ben er hard mee bezig geweest hoe je dat doet. En ja, dat het zich nu al uitbetaalt is ja, echt een heel mooi, goed gevoel. Het was vandaag een mooie dag met flink wat ruimte voor de zon. Afgewisseld met wat stapelbewolking. En de meeste zon die vonden we langs onze kuststrook. De temperaturen die waren nog steeds aan de lage kant. Want ook vanmiddag werd het maximaal zo'n 8 graden. En stond er bovendien ook nog een koude noordoostenwind. Nou, ook vanavond en vannacht is er weinig bewolking. De temperatuur daalt naar waarde rond of iets onder het vriespunt. Een koude nacht dus weer met aan zee nog een doorstaande noordelijke wind. Ja, en morgenochtend is er veel zon, maar morgenmiddag verschijnen er vanuit het noorden ook wel wat wolkenvelden. Maar het blijft opnieuw op de meeste plaatsen droog. Nou, de temperatuur wint misschien een graadje ten opzichte van de zaterdag en komt dan uit rond de 8 of de 9 graden met nog altijd die matige noordoostenwind. Nou, voor wie het koude weer van nu behoorlijk zat is, heb ik goed nieuws. Want na het weekend gaan de temperaturen duidelijk omhoog. Maandag wordt het nog maar een graad of 10. Maar vanaf dinsdag gaan we met steeds meer zonneschijn de temperaturen verder omhoog. Dinsdag wordt het 12 graden, maar woensdag en donderdag stijgen de temperaturen door naar zelfs 15 of 16 graden. Ook staat er dan weinig wind en is het in de zon gewoon heerlijk lenteweer. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.